gewoon graag een keer gewoon op een midden, een beetje matinee-achtig, hè? Net te let. Ik denk dat er wel verlet van is. We moeten echt de piratenknijter zeggen. Gewoon echt, die oude troep, die moeten we, daar hebben we zin in. Ja, die oude troepen, met natuurlijk heel veel ouderen dan. Ja, dat zijn natuurlijk wel toppers die hier komen. Het is normaal heel veel in Twente voorbij komen. Schoort dat ook wel hier in de regio, of? Minder. Ja, Twente en Friesland is net vergelijken. Misschien is een soort trend die nou zet wordt, hoor je. Dat zou wel mooi worden. Ik hou er heel bot van. En mijn maat ook. En ja, dat zou mooi worden natuurlijk. Want dat ben wel de knijters. Hè. Zoals Connie Vinken hebben we hier even. En Connie Vinken had ook 2 keer meedoen met het Songfestival. Hè. Dat werd een hele hoop net. Maar... Zo wist ik ook net. Nee, nou dat is wel zo. Dus, Die groot artiest. 80 is het met gemiddeld ook, ik meer de 78 hier. Dus het staat in het contract dat ze nog leven, dan komen ze. Oh, nou, zeker wel. Ja, dat is mooi hoor. En wat vind je van de artiesten, de line-up? Waar kom je voor een speciaal artiest? Ja, nee, voor de piratenmuziek, in het algemeen. En de tijd. Wat, vind je dat goed of niet? Dat het tot 10 uur is? Mooie tijd, mooie tijd. Ja, mooie tijd. Wat zijn de plannen na 10 uur? Ja, dat zien we wel. Of op bed, of nog even naar Mel. Jij komt volgend jaar weer? Jazeker. Geweldig. Mooi feestje. Wat zijn de reacties van de meesten op de tiert? We hebben wel een prutte reacties aan. En de kaartverkoop werkt nou, wel knap. Of nee, heel best zelf. Staat nu ligt ben we zeer tevreden. Zo. Het is nu wel knap droog. En dan moet een prutje komen, een prutje nog naar elkaar zetten, dat we staan vol. En je zei aan de moment dat ze je horen terug. Zeker weten. Ja, ja. De eerste artiest is Greg West. Anita ja, van een 7, 6, 4, 5, 3, 4, 8. Die is Greg West. Dus ze volgen alle artiesten die op het programma staan. No? Maar Connie Vink een beetje de hoofdartiest van Eeuwen. Wat komt hij? Die komt zo aan horen. Dus dat er nog meesten binnen die komen wel, dat kan altijd nog. Volgend jaar weg? Nee. Nee? Oh, volgende hier? Ja. Ja. Ik wist die volgende week. Ja, wees. Ja, ja, dat is wel een beetje succes, dat is zeker weten. Ja, dan komt er herhalen.